Annet Dulle en in het bijzonder ook Wim welkom. Annet is plotseling uit ons midden vertrokken. Een paar van ons vonden het nodig om een bijeenkomst te organiseren om onderling toch wat over gedachten te kunnen wisselen daarover. Dit echt ter nagedachtenis aan Annet. Nu is het dan zover. Wat fijn dat jullie hier voor de reis naar het Toverlantaarnmuseum hebben willen ondernemen. Er is hier niet alleen de gelegenheid om onderling de relaties met Annet te bespreken, maar ook om dat te uiten in een kleine performance als hommage aan Annet. En nu als hommage aan Annet de vertoning van Heer Isegrim en dan vertaald in een eigen tijdsjasje. Isegrim was een wolf met veel levenservaring. Hij voelde echter dat zijn kracht verminderde. Op een vlooienmarkt zocht en vond hij een mooie nieuwe jas. Een vest en een hoed die hem voor zijn vijanden zo goed als onherkend. Al snel komt hij bij een boerderij en biedt daar de boer zijn dienst aan. Hij verzekert de boer dat hij hard kan werken en dat hij veel ervaring heeft met hoeden van schapen. Al snel valt hem een sneeuwwit schattig lief jong lammetje op. Wat ben jij een lekker lammetje, denkt hij. Hij pakt het stevig op en knuffelt het dood. De boer wordt woedend, pakt een dikke stok en sloeg de onbetrouwbare knecht naar buiten en ook van zijn erf af. Isegrim had echter de smaak weer helemaal te pakken. Hij verscheurde het ene na het andere kippetje, die te gestrest bleken om hem te ontwijken. Toen sprongen alle knechten van hun stoelen op en riepen: sla hem verrot! Het is een moordenaar! Hang hem op! Hang hem op! Schreeuwden ze in koor. Dat was het einde van Isegrim. Hij hing bijna roerloos met een strop om zijn nek, bungelend in de wind. Nee, dit was niet de oude dag die hij zich had toegewenst. Als cadeau kregen we van Annet de slides van Give My Love to Scotland, Peggy. En dus hebben we dat cadeau direct ook in onze eerste show gestoken. En we zouden nu graag, normaal gezien zijn we met vier, dus er zijn twee beroepsmuzikanten ook bij die meespelen in onze show, maar ja, die moeten de zaterdag lesgeven aan kinderen. Dus we zijn hier nu met twee, we hebben de pianopartij laten opnemen. Zodanig dat we eigenlijk het stukje Give My Love to Scotland Maggie hier kunnen brengen. Ik zal op de lantaarn staan en dan gaat Filip de zanger en dan gaan we vanuit dat jullie allemaal het koortje kunnen zijn. The spring of heather Maggie that you pinned upon my coat, when to love each other through we made a vow. And I'm looking at the photograph you gave me long ago, and I'm just pretending that you give me now. Don't forget to write me back again and tell me, Maggie, too, that you want me just a wee bit, as you know I'm wanting you. Wil jij daar iets over zeggen? Ja. Oké. Dan keer ik eventjes
in de tijd terug. In 1988 om precies te zijn. En mijn vader Zaliger had het idee om van al het lantaarnmateriaal en de prachtige platen dat hij verzameld had in de jaren, om daar echt iets mee te doen. Goed idee, we staken de bommen bij elkaar, maar we hadden een assistente nodig. En toen sprak mijn pa voor het eerst van Annet. Annet Dulle, jongen, kijk, dat is iemand die we nodig hebben. Dat is net zij die ons kan vervoegen en meerwaarde kan toevoegen aan de show. Ze heeft ervaring met poppentheater enzovoort. Ik heb haar in de Magic Lantern Society ontmoet. Zij is de persoon. Prima. En laten we zeggen, een half jaar nadien stond de show daar. Ja, ik herinner mij nog heel goed de avonturen die ik beleefd heb met de show en met Annet. En ik ga niet in detail treden, maar Annet was meer dan alleen maar assistent. Zij wist perfect mijn pa op te vangen op momenten dat hij het wat moeilijker had, zou ik zeggen. Om niet te zeggen wanneer hij door zijn perfectionisme net het, zich wat liet gaan. En dan was hij net daar. Oké, ik kan zo nog wel wat een eindje doorgaan. Maar als introductie op de plaat die je nu zult zien is... het is de reeks Rock of Ages. Een christelijke song die mocht toen de tijd in de lantaarnshows niet ontbreken. Wat wij gaan tonen is de verkorte versie, bestaande uit slechts 3 platen en nog een 4e extra. Maar deze versie bestaat ook in een veel grotere omvang. Dus, maar wij gaan de hele korte versie van 3 strofen brengen. Ja. Dus ik nodig mijn collega's Dominique en Philippe uit. Okay. Om samen met mij dit nummer te geven. Wie gaat de lantaarn? De nieuwe lantaarnisten. Nee, ik wil wel de lantaarn, maar ik heb okay. Dat zijn de slides, bedoel ik. De slides. Klein detail, de slides. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy side the healing flood. Rock of sin, the double cure, save from wrath. Ik zei het al, 1967. Toen ontmoette ik Annet Dulle in een cultureel centrum in het televisiedorp Hilversum. Haar vriend, Wim Bos, gaf daar les in creatieve vakken. Binnen een paar uur begrepen we dat zij en ik nooit uitgepraat zouden raken. Annet was toen student aan de Kunstacademie in Utrecht. Annet de plannenmaker. Plannen maken was onderdeel van Annets leven. Concrete plannen, waarin ze anderen betrok. Dus al snel haalde ze mij over om in mijn eigen vakantie haar te helpen met het geven van dramalessen aan kinderen uit gezinnen waar geen geld was voor een zomervakantie. De kinderen bekeken ons met verbazing. We schudden samen de verhalen uit onze mouw en lieten de kinderen spelen. Theater, verbeelding, een magic world opende zich voor hen. Annet was een echte maker. In haar hoofd regende ideeën zich aan één, jaar in, jaar uit. Annet in verwondering. Blikken van verwondering verschenen vaak op haar gezicht.
Er was zoveel in het leven waarover ze zich verwonderde. En dat werd uitgebreid meegedeeld. Boeken, films, kunst, gedrag van mensen. Al jong was haar algemene kennis zeer groot. Annet maakte prachtige kunstwerken, onder andere van emaille. En haar handpoppen waren werkelijk personages met een karakter. Die waren zo mooi, daar moesten we iets mee doen. We begonnen een poppentheater. Jaren 70 idealistisch, voor een goed doel. We speelden voor UNICEF. Annet maakte de poppen en ik schreef de verhalen. Annet, altijd vrolijk, vriendelijk, meelevend, genoot er juist van gemene karakters te kunnen spelen. Katrijn, een heks, een draak en een boos koning. Toch kwam haar karakter het meest overeen met de liefste pop die ze had gemaakt, de Klaverman. Een groen jasje, een hoofdje van een simpele groene bal, daaruit een wit steeltje en daarop een klavertje vier. In al zijn simpelheid was hij een prachtig kunstwerk. In de rol van de Klaverman toverde Annet alles wat fout ging tussen de personages weer helemaal goed. Daarbij keek ze, terwijl de kinderen juichten, vol verwondering omdat het weer was gelukt om alle ruzies tussen de poppen in vrede te laten eindigen. Toen ik de productie van kinderprogramma's deed, werd Annet poppenspeler in een bekende televisieserie en Wim kreeg een rol in een ander programma. Wat hadden we een plezier. Jarenlang gaven ze samen Toverlantaarn voorstellingen in theaters, scholen, culturele instellingen en op aanvraag bij mensen thuis. Beroemd waren de kerstvoorstellingen in de grote schuur van de boterwerf van haar nicht en neef. En soms leverden andere lanternisten daar ook een optreden. Annet vertelde ons vaak over de Magic Lantern Society, de meetings en conventions, haar samenwerking met professor Willem Albert Wagenaar, het werken aan het boek Dutch Perspectives, haar optreden met Herman Bollaert en zijn muzici in de Laterna Magica Calenti shows. Ze stimuleerde ons naar hun optreden in Duitsland te komen. Voor het eerst zagen we haar in zo'n grote show met de Triunion werken. We waren diep onder de indruk van haar. Kennis over glasplaten en lantaarns gaf ze ons al ver voordat we met het Dickens Theater begonnen. Annet wist wel waarom zij dat deed. Annet genoot van het optreden, maar ze had nog een doel. Ze had Aad ondertussen ingewijd in de geheimen van de wereld van de Magic Lantern en de techniek van de lantaarn. Ik had veel andere taken voor het theater en Annets werk leek mij veel te moeilijk. Ze pushte ons in de richting van een lidmaatschap van de Magic Lantern Society UK. Annet genoot van het gevoel dat showtime geeft. Als de show startte en ik binnenkwam om met de inleiding het publiek terug te brengen naar het jaar 1869, stond Annet naast de lantaarn te stralen. Ze kende mijn tekst, maar iedere keer keek ze vol verwondering alsof het allemaal helemaal nieuw was. Op een keer, 4 dagen voordat de burgemeester en wethouders onze voorstelling zouden bezoeken, kreeg Annet griep. Ze was er volledig van overtuigd dat ik die dag de lantaarn kon bedienen, want ze had toch alles aan Aad uitgelegd? 3 dagen sloot ik mij, behoorlijk nerveus, op in het theater. Zo had Annet haar doel bereikt en kon zij weer verder gaan met nieuwe leerlingen. Bijvoorbeeld de Belgische muzici Philippe Kazaka en Dominique Santens, die in december 2022 hun eerste try-outs gaven. Afscheid. Ook in de laatste weken van Annets leven bleef de Magic Lantern belangrijk voor haar.
Marianne en George Oakland wisten via mijn e-mails dat haar gezondheid slechter werd. Snel monteerde George oude opnamen van een Herman Bollaert en Company's optreden met de Guarantee Show tijdens de Magic Lantern Conventie in 2009 op de University of Westminster. In het hospice lieten we haar die show zien. Annet was erg onder de indruk van het begin, want zoals ze zei, Herman gaf niet vaak complimentjes. Dat begin waarin hij tot haar sprak, herhaalden we tot haar groot plezier een aantal keren achter elkaar. Herman Bollaert sprak deze woorden. En, ladies and gentlemen, last but not least, Mrs. Annet Duller. I'm grateful for the opportunity to say thank you, Annet, for everything you've done for us. Op 22 oktober lukte het Aad om de televisie in haar hospicekamer te verbinden met de YouTube-stream van de Magic Lantern Autumn Meeting. Precies op tijd, zodat ze kon genieten van Marianne, die een serie skipping slides presenteerde, met Lester Smith als de lantaarnist. Voor het laatst zag Annet haar geliefde Magic Lantern Society vrienden optreden. Iedere keer als Aad en ik haar in het hospice in Mediastad Hilversum bezochten, bekeken we alle foto's die we in Birmingham hadden gemaakt. Dat maakte haar zo blij, zelfs op de laatste middag die we samen doorbrachten. Annet heeft in haar leven veel mensen vreugde geschonken. Hen laten zien dat plannen maken en het stellen van doelen een onderdeel van het bestaan is. Dat het de kunst is om, zoals een kind, met verwondering rond te blijven kijken en het mooie en het goede te koesteren. Het was een geluk haar in ons leven te hebben. Annet en ik zijn allebei kattenliefhebbers en we zaten vaak, we hadden jarenlang een tafeltje naast elkaar op de fotografische beurs en soms was het nog wel druk, dus inmiddels was het soms uren niks doen en dan vertelde Annet altijd het wel en wee van haar katten en daaruit bleek wel dat ze een enorme kattenliefhebber was. Kijk, ik ben zelf groot kattenliefhebber, maar ik ben ook getrouwd met iemand die heel erg allergisch is voor katten. Dus ik moet het echt van de plaatjes hebben. Maar goed, daar valt ook mee te leven. Dus ik ga jullie een aantal kattenplaatjes doen en straks gaat Mark een verhaal vertellen. En ik dacht, niemand anders doet een kattenspecial voor Annet. Zo. Nou, hier zit hier een linkerkat en een rechterkat. En die zit op het dak te miauwen. En rechts zegt miauw, heel hard. Miauw. En links zegt mauw. Miauw. Dat is wel verschil. Goed opletten of je kat aan de beurt is. Miauw. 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 No.
Even kijken, hoe gaat dat dan? Ja. Deze krijgt er nooit genoeg van, ook probeert te verhinderen dat ze verder gaan met eten. Leuk, hè? Dan heb ik hier de kat als muizenjager. Ook een mooie kat. Ja, lekker dingen zijn. En dan hebben we hier de nieuwsgierige kat. De kat als visser. En dat is wel bijzonder hier bij deze viskom dat dit de zogeheten zingende vissen zijn. Dan hebben we als laatste die irritante katten die altijd weer met hun modderpoten naar binnen lopen. Dan moet je het weten ook, dan ga je in de toppen met je poten. Maar even lekker passen, uit laten druipen. Dit was even een korte introductie over de kat. Dames en heren, ze poepen in je tuin, ze jagen op de lieve vogeltjes, ze krabben je bank kapot. Nee, katten zijn niet altijd en niet bij iedereen even liefd. Maar gelukkig hebben wij nog wel de toverlantaarnplaatjes waar je een kat in een glorieuze hoofdrol kunt zien. Namelijk in het bekendste verhaal over sociale promotie via een dier. De raarste kat. Hier zien we de molenaar. Hij is oud en heeft besloten zijn bezittingen tussen zijn zoon te verdelen. Hij heeft er 3. De oudste zoon krijgt de molen. De middelste, de ezel. En de jongste zoon? De jongste zoon, Hans, kreeg de kat. Die kat woont altijd in de graanschuur vlakbij de molen, dus Hans ging daar maar eens een kijkje nemen. Tot zijn verbazing begon de kat te praten. Koop voor mij een paar mooie laarzen, een knap pak en een mooie hoed. Daar haak ik het veld een sappig konijntje van. Met het konijn in de zak vertrok de kat, die we nu wel de laarste kat mogen noemen, naar de koning in zijn paleis. Sire, zei de gelaarste kat, ik kom u een geschenk brengen van mijn meester, de markies van Carabas. Thuisgekomen, zei de gelaarste kat tegen Hans, ga naar het meer, doe je kleren uit en spring erin. Als je de koets van de koning ziet komen, dan roep je heel hard, help, help. Hans twijfelde niet, maar sprong in zijn blootje in het koude water. U begrijpt natuurlijk wel dat we daar geen paardje van kunnen laten zien. De koets van de koning reed langs het land waar de boeren ploegden. De kat ging naar de koning toe en zei, sire, mijn meester, de markies van Carabas, is van een kleren beroofd toen en door rovers in het meer gegooid. De koning gaf onmiddellijk opdracht om mooie kleren voor de markies te laten halen. Hans trok snel aan en verscheen, nu chic gekleed, bij de koets van de koning. Stop er maar in, zei de koning, en rij maar met me mee. De gelaagste kat had de koetsier opdracht gegeven om te rijden naar het kasteel dat in het bos stond. De kat wist daar namelijk dat een boze tovenaar woonde, waarvan bekend was dat hij met speciale toverkunsten steeds van gedaante wisselde. O, grote tovenaar, zei de kleinste kat. Ik heb gehoord dat u een machtige man bent die zich in dieren kan veranderen. Kunt u mij dat laten zien? De tovenaar had een schrik in de kat die kon praten en zei een toverspreuk en veranderde in een leeuw. Ha, zei
zei de kat tegen de tovenaar. Dat is een klein kunstje. Maar kunt u uzelf ook in een olifant veranderen? Ja hoor, zei de tovenaar. Sprak weer een toversprak uit en veranderde zichzelf in een olifant. Dat is indrukwekkend, zei de kat nu. Maar u zou het veranderen in iets heel kleins, een muis bijvoorbeeld. Dat is toch vast te moeilijk. Nee hoor, zei de peuterschil, zei de tovenaar. En met weer een toverspreuk veranderde hij zichzelf in een muis. Etenstijd, riep tegelijk de kat en wrap de muis met huid en haar. Lang leven de markies van Kerbas, riepen de burgers toen Hans de koets uitkwam. Nou, dacht de koning, die markies moet toch echt een beetje belangrijk man zijn. Veel landerijen, mooi kasteel, geliefd bij de mensen en nog wel een heel bijzondere kat die hij heeft. Ja, de koning was nu wel zo onder de indruk van Hans, dat hij vond dat de markies met zijn dochter de prinses moest trouwen. Gelukkig vond de prinses Hans dat ook zelf. En zo gebeurde het en de prinses en Hans trouwden nog op diezelfde dag. De geleidste kat mocht aanzitten aan het huwelijksdiner en werd bij die gelegenheid benoemd tot hoofd van de muizenbestrijdingsdienst. En ze leefden allemaal nog lang en gelukkig. Hans en Meijs. Annet was een warme vrouw met een goed hart. Ik moet bekennen dat ik geen lantaarnist ben, maar ik ben een tekenaar. Klassieke muziek is de brandstof in mijn leven en tuinieren is mijn passie. Toen kwam op een gegeven moment Annet met het idee, Olivier, wil jij mij helpen bij de wintervoorstelling? Dat deed ik als accordeonist, pianist, zanger, verteller. Annet was eigenlijk al een half jaar daarvoor al bezig om een voorstelling te maken. En het werd dus een week lang oefenen. Kent u die Timmermans werksplaats? De eerste kerst dat ik daarheen ging, gierde het van de wind en de regen en de sneeuw. Een grote kachel stond te loeien, maar het was berenkoud. De wind die blies overal doorheen. Vliegtuigen vlogen bulderend laag over op weg naar Schiphol. Bezoekers zaten met dikke jassen en gevoerde laarzen in de zaal. Maar Annet gaf een voorstelling. Bij Annet was er ook altijd de stille Wim. Die zijn eigen gang ging, hielp Annet waar nodig en zorgde voor gebak en koffie. Belegde broodjes voor de lunch en toen kreeg je altijd nog een kraanvogeltje van orkaan als je wegging. Hier gaan we nog een keertje. De duiven van het leven. Daarvoor heeft menig grote held. Dat Monique, je mocht een nieuwe plaatje doen hoor, ja. Goed zo. Terecht zijn bloed gegeven. Dus wie zijn bloed wil storten als held van dood en pijn. Hij haastte zich, de duiven zullen hem lang dankbaar zijn. De tekst was van Ed Levenlang, de muziek was van Miel Kools. Het eerste plaatje, dat is een dikke plaat die ik ooit van Annet kreeg, omdat ze wist dat ik van sprookjes hield en ook misschien wel een beetje omdat ik altijd nog wel ook geloof dat die kikker ooit verandert in een prins. De versie van dit verhaal is van Roald Dahl. Je denkt misschien, dit ken ik al, maar dat is heus niet het geval. Het echte verhaal van Aspoester is heel wat bloediger en woester. Het begin zit er niet ver naast. De stiefzusters, in de donkere nacht naar het koninklijk bal, prachtig gekleed met juwelen en al, nadat ze Aspoes onverdroten in een kelder hadden opgesloten. Ze sloeg op de deur uit alle macht en riep,
Ik wil ook naar het bal vannacht. Een disco in het koningshuis. Zij zijn erheen en ik zit thuis. Als ik er opgetuigd heen kan gaan, kijkt de prins vast geen ander meer aan. En 1, 2, 3, daar was ze al. Assepoes op het bal. Ze hield haar koninklijke held muurvast tegen zich aangekneld. En perste hem tegen haar japon. Totdat hij geen pap meer zeggen kon. De klok sloeg 12. Zij riep, Gos, ik ga, anders ben ik de klos. Daar scheurde haar hele jurk kapot. De trap af in haar ondergoed. En, oh jee, 1 muil viel van haar voet. En precies op dat moment schoof er een wolk voor de maan. Maar geloof me, ze was echt in haar ondergoed. De prins erheen en greep het naaldje vast. Drukte zijn lippen tegen het glas. Wie dat naaldje past, zo riep hij uit. Die wordt morgen al mijn bruid. De volgende dag ging de prins op pad. En klopte aan elk huis in de stad. Daar hoopte menig jonge vrouw dat haar het muiltje passen zou. Toen kwamen de stiefzusters aangesneld. 1 paste muil. De prins was totaal van zijn stuk gebracht. Hak af die kop, riep de prins tot zijn staf. En meteen sloegen zij haar kop eraf. De prins vond het een reuzemop en zei, wat knapt ze daarvan op? Toen kwam de tweede zuster en zei, hier met die muil, de beurt is aan mij. Dit is je beurt, zei de prins onvervaard en zwaaide met zijn grote zwaard. Wat is hier aan de hand? Vroeg Assepoes. Hou je uit buiten, riep de prins woest. De arme Assepoes stond paf. Mijn prins, dacht zij, hakt hoofden af. Hoe kan ik trouwen met een man die zo een hobby hebben kan? Op dat moment verscheen... Ja, Petermoei met veel licht om zich heen. Zij zwaaide haar stafje en zei, Assepoes, doe jij maar snel een wensje, hoorsnoes. Wat je ook wenst, het is geen bezwaar. Ik krijg het gegarandeerd voor elkaar. Ik ben bang, zei Assepoes bedroefd, dat die hele prins voor mij niet meer hoeft. Dat luxe gedoe, dat was verkeerd. Ik heb mijn lesje wel geleerd. Ik wil nog alleen een aardige man, maar die zijn dun gezaaid. Dus ik hoop dat het kan. Het duurde maar even, wel beschouwd. Of ze was met een schat van een man getrouwd. Een pottenbakker van zijn vak. Die zelden of nooit een potje brak. Ze waren nooit treurig, ze waren nooit nukkig. En ze leefden nog heel, heel lang en gelukkig. Thank you.
De hele menigte die je aankijkt.